Zo, hartelijk welkom bij deze volle maanreading. De volle maan van 16 februari aanstaande staat in het sterrenbeeld Leeuw. Dus het kan zijn dat je praktische zaken gaat aanpakken, omdat de noordelijke maansknoop ook nog in stier staat. Dat betekent ook dat je heel veel, is ook een stier is een aardeteken, dus dat je meer aardse stukken aan gaat pakken, meer in dingen gaat doen, aanpakken wat werk betreft. Financiële zaken, dat soort dingen. Dus dan ga je meer in de actie komen, alles in de realiteit zetten. Pluto staat daar in een driehoek op en Pluto is de planeet van dood en wedergeboorte, van transformatie. Dus het kan zijn dat je op aardsvlak heel veel dingen nu aan het transformeren bent en deze volle maan gaat je daarbij ondersteunen dat je in ieder geval in de actie opkomt. Stier is wat langzamer, wat trager, maar de leeuwenergie zorgt er wel voor dat je nu in de actie komt. Het is een vuurteken, en net zoals de ram en de boogschutter. Dus dat je vooruit komt met die zaken die je eigenlijk afgerond wil hebben. En dat kan natuurlijk zijn op verschillende vlakken van jouw leven. Let er ook op dat Pluto is wel een planeet van de transformatie, maar doordat hij er nu bij staat, heeft het wel te maken met kan het ook te maken hebben met ruzie onderling, dat je qua communicatie, dat mensen wat opvliegerig zijn. Dus let daar een beetje op. Als je daar zelf last van hebt, hou daar dan een beetje rekening mee. Oké, dan wil ik me nog bedanken bij de mensen die gereageerd hebben op mijn video van de controle loslaten. Ik had het gevoel dat ik mijn verhaal moest delen, omdat heel veel mensen, dat voel ik, daarmee zitten. En daar word je natuurlijk in getriggerd om de controle los te laten. Is ook heel lastig, weet ik alles van. Maar probeer in ieder geval die verbinding met jezelf te houden en nog te versterken eigenlijk. Je kunt dat, ik doe dat zelf door het gebruik te maken van een fantoomkwarts. Die edelsteen die draag ik bij me in ieder geval. Eens even kijken in mijn broekzak. Wacht. De fantoomkwarts ondersteunt je eigenlijk als je in dat bewustzijn bent, dat je meer in dat stukje blijft zitten ook. En dat is de fantoomkwarts. Die staat ook op mijn website. Ik heb er nog twee, geloof ik. En ik heb de manganokalciet, dat je eigenlijk meer bij jezelf dicht bij jezelf blijft. In die zelfliefde blijft, voor jezelf kunt kiezen. Ja, dat ondersteunt mij daarin. Als ik die niet draag, dan merk ik dat. Maar dat heeft dan, vooral vandaag heb ik dat gemerkt. Wat is het vandaag? Vrijdag? Weet ik even niet welke datum. De 14e geloof ik, ja. Niet de 14e, de 12e. Ja, dat maakt nog niet zoveel uit. De 11e dan. maar dat merk ik dan, als de zonnevlammen hoog zijn, heb ik daar last van, schiet ik daar uit. En als ik die steen bij me draag, dan duurt het even. En dan merk ik gewoon dat ik weer meer kan, in mijn eigen energie kan blijven. Ik reageer heel erg op stenen, op edelstenen en de werking daarvan. En ook op etherische oliën. Dat is gewoon, misschien heb jij dat zelf ook. En ja, probeer je daar dan mee te helpen, weet je. Ik zal meteen even de kaart erbij pakken. Van de etherische olie, dan doe ik daar even, maar dat zal ik nu maar doen voordat ik het weer vergeet. Eens even kijken welke olie dat je daarbij zou kunnen gebruiken nog. Dat ging verkeerd. Nou, ik had ze nog niet even. Oregano. Dus kook met oregano. Releases limitations and discomfort. Dus als je je niet prettig voelt. Oregano kan natuurlijk ook de etherische olie zijn. Hè? En cilantro, even koriander. Balances and expands the mind. Ja, koriander. Dus daar komt balans en zorgt er ook voor dat je meer in het bewustzijn komt. Dus deze twee, koriander en oregano, zou je kunnen gebruiken om je te ondersteunen om die balans in jezelf te houden. Je kunt daar natuurlijk ook mee koken, dat moet je zelf weten. Gebruik die kruiden, al vind ik ze qua combi niet lekker. Maar oregano gebruik ik natuurlijk in mediterraneese gerechten. En koriander in Thaise gerechten. Dus dat ligt eraan wat je lekker vindt. En recepten vind je natuurlijk op internet. Hè? Google is je beste vriend daarbij.
mocht je dat nodig hebben. We gaan eens even kijken. Scale mountains to gain a sense of achievement. De maan in steenbok. Accomplishment. Dus dat je iets gaat realiseren nu. Dat je iets gaat behalen. Een doel wat je jezelf gesteld hebt. Negotiation. Het kan te maken hebben met onderhandelingen. En het kan natuurlijk ook te maken hebben met de onderhandelingen in jezelf. Hè? Rise to challenges as a new path opens. Dus er komt een nieuwe weg. De tweeling is ook van een nieuwe weg. Maar ik heb ook het gevoel dat je ook door de communicatie met jezelf aan te gaan van wat wil ik in dit stuk blijven zitten, wil ik blijven hangen in een bepaald proces of wil ik vooruit? Ga ik me op mezelf focussen? Of heb ik de focus nog bij iemand anders liggen? En ik zag ook dat jullie gereageerd hadden op mijn poll, dat de meeste van jullie graag een tweelingzielenreading wensen en minder eigenlijk een blokkades. Maar ik hoop wel dat jullie begrijpen dat als je in een tweelingzielenverbinding zit, dan gaat het er dus om dat je naar jezelf terugkeert. En niet de focus en de aandacht op die ander. En dat is natuurlijk wel leuk dat je dat een tijdje doet. Daar gaat het ook niet om, maar op een gegeven moment moet je echt terug naar jezelf. En sommigen leren ook in de tussentijd toch hun eigen lessen. Ja, dat gaat ook samen. En daar bedoel ik mee samen, niet dat je de lessen samen met die ander leert, maar toch in de verbinding bent en dan toch op je eigen pad focust. En op een gegeven moment moet je dan eigenlijk helemaal terug naar jezelf. En dat is ook geen probleem, want daardoor ga je wel in die zelfliefde en ga je dat eigenlijk kunnen bewerkstelligen, want daar gaat het eigenlijk om. Dat je emotioneel onafhankelijk wordt en dat je daarna die verbinding met jezelf goed kunt maken. Dus daar heeft dat ook mee te maken, hè? Dat je dat eigenlijk, wat kies ik nu? Ga ik nu dat, ga ik nu die weg of ga ik nu die weg? Je gaat daar eigenlijk, als je dat moeilijk vond, ik heb ook het gevoel als je dat heel lastig vond eigenlijk om voor jezelf te kiezen, gaat dat nu wel een verandering komen? Ga je dat wel oplossen? Dus deze volle maan geeft eigenlijk aan dat alles wat je eigenlijk wenst, dat gewoon gaat stromen als je naar jezelf toe keert. Sun in Scorpio, de zon in Schorpioen. Het heeft te maken met passie. De zon ook de vuurkaart, de vuurenergie, ram, leeuw, boogschutter. Dus dat komt ook weer een beetje samen. A passionate, intense or mysterious face. Dus komt er een intense fase nu in deze volle maan. Die je eigenlijk, en zeker met Pluto, die je eigenlijk gaat zeggen van ja, maar nu is het tijd om voor jezelf te kiezen. Nu is het tijd voor die drastische transformatie, die dood en wedergeboorte. Laat iets ouds. En als jij zegt van ik wil qua werk iets nieuws, laat eens goed, kijk eens goed wat jij eigenlijk wil. Kijk eens goed waar jij blij van wordt in plaats van maar steeds te blijven hangen in een proces. Durf ook je grenzen te verleggen. Durf ook eens buiten je comfortzone te stappen. En tuurlijk is dat voor iedereen lastig. Daar heb ik ook wel eens mee te maken. In ieder geval nu op dit moment. Ik moet eigenlijk, voel ik dat ik iets moet gaan doen. Ik heb dat laatst gedeeld op Instagram. Mijn zakelijke Instagram, Angel Shaman Power. Maar ik heb het ook gedeeld op de community. Dat ik bezig ben met Light Coach. Nou ja, goed. Ik ben daar pas mee begonnen. En hoe zich dat gaat ontwikkelen, ik heb geen idee. Kreeg ik van de week al te horen dat ik dat moet gaan integreren in mijn readingen. Of in mijn healing technieken, dus dat. Maar hoe zich dat allemaal vorm gaat geven, ik laat het gewoon gebeuren. Want ik kan daar toch niks aan veranderen. Duwen kan ik het niet. Want het gebeurt gewoon als ik me afstem op mijn hogere zelf. Dan krijg ik die dingen door en dan krijg ik heel veel informatie door wat ik moet gaan doen, maar op dit moment voel ik nog niet, en dat zal misschien hier met die volle maan te maken hebben. Ik heb nog altijd het gevoel dat ik eventjes die rust moet houden, en dadelijk, vanaf volgende week, ik wil me dit weekend daar eens op, ja, meer even mee bezig zijn, vanaf volgende week heb ik het gevoel dat daar dan iets mag gaan stromen, en wat dat is, en hoe dat gaat lopen, ik heb geen idee, ik laat het ook maar gebeuren. Want als je je overgeeft aan de stroom van het universum, dan kan het niet verkeerd gaan. Dan word je eigenlijk geleid. En dat is wat jij dus ook mag doen. Als je niet precies weet van, ja, wat wil ik nu? Geef je dan eens over. Probeer je eens over te geven aan de stroom van het universum. En probeer de veranderingen ook te laten stromen. Die er mogen stromen.
En dan zijn ze soms niet fijn, maar dan kijk dan even waarom het niet fijn is. Vraag je af, wat mag ik hiervan leren? Oké, wat mag je nog meer zien? Het komt een nieuw begin, maar ook een begin voor jezelf. En je ziet ook eigenlijk rondom deze kaart dat het heel donker is en grijs. Maar je gaat wel naar een nieuw stuk, wat heel groen is. Waar dus ook, en ik heb ook direct komt bij me binnen, van het hartchakra. Dat je gaat werken vanuit je hart. Dat je gaat leven vanuit je hart. Het kan anders niet meer. Dat is ook de tweede. Dat kan dus ook te maken hebben met misschien hè, met een tweelingzielrelatie. Dat daar iets nieuws gaat beginnen. Of dat daar een nieuwe start komt. En misschien is die nog niet helemaal zichtbaar, maar dat komt dan wel. Resilience, die doet me eigenlijk denken aan de kaart de 10 van staven van het tarot. Die heeft ze ook zo'n hele zak met ja, oude stukken op je, op de rug. Er wordt eigenlijk gezegd van je hebt nu wel de kracht om dit te doorstaan. Het kan misschien nog een moeilijk proces zijn, maar het wordt ook belicht. Ik heb ook het gevoel dat het belicht wordt. Je ziet hier ook het licht. Dat belicht wordt wat jij allemaal nog meedraagt. En dan wordt jou wellicht gevraagd van, ja, maar wil ik dat nog meedragen? Of laat ik het los hier en ik ga nu een andere weg? En stop ik daarmee met dat vasthouden, allemaal die oude meuk? Want ja, je kunt niet anders dan verder lopen. Op jouw eigen pad, hè, bedoel ik. En als het te maken heeft met een tweelingzielverbinding, als het echt jouw tweelingziel is, weet dan dat jullie op 5D vlak, 5D energie, als altijd samen zijn. Dus dan ga je dat ook niet verliezen. Het is alleen dat je op 3D nu de focus naar jezelf mag leggen. En laat die ander zijn of haar ding doen. En doe dat zelf ook. En hier krijg je de kaart gratitude. Dus dankbaarheid. Wees ook dankbaar voor datgene wat je mag ontvangen. En datgene wat er nog gaat komen. Dit is een 5 kaart. De energie gaat hier wel omhoog. 2, 21, 23. Een transformatie, dus door dankbaar te zijn van wat je al hebt mogen ontvangen, bijvoorbeeld die persoon op je pad of dat nieuwe werk wat er staat te gebeuren, wees dankbaar, dat verhoogt de trillingsfrequentie en daardoor krijg je natuurlijk nog meer, er gaat nog meer stromen. Want hoe meer jij je dankbaarheid toont aan het universum en meegaat met de stroom van hun, hoe meer je zult ontvangen en hoe makkelijker het eigenlijk gaat. Oké, wat is de... Ik zal zo even de kaarten laten zien, welke ik gebruikt heb. Mocht je daar interesse in hebben, doe ik een laatste. De kaart, Shine, nieuwe maan in leeuw. We hebben nu een volle maan in leeuw. Dus je mag eerst die oude meuk loslaten en dan ga je dus stralen. Dat is ook de bedoeling, dat je gaat stralen, dat je jezelf laat zien. Dat je door een poort gaat en... Dat je nu, ja, de zonnebloemen hier, dat je de positiviteit zoekt. En die onderhandelingen met jezelf, die mogen dan eigenlijk ja, naar de achtergrond verdwijnen, want eigenlijk weet je dat al. Dat zijn er twee, dat is te veel. Wat mag ik nog meer zien? Okay. Take a breather. Breather. Volgens mij moet daar die R niet staan. Take a breath. Dus hou even, doe eens even rustig. Uithoudingsvermogen. Resilience is uithoudingsvermogen. Neem een diepe adem eens in. En laat het eens los, want je kunt het ook niet veranderen. En, want de organo geeft ook aan. Releases discomfort. Dus wat jij eigenlijk al meegezeuld hebt op energetisch vlak... Etherische olie kunnen daarbij ondersteunen. Let daar wel op. Gebruik dan een basisolie. Een draagolie noemen ze dat. En doe daar de etherische oliedruppels bij. En nooit zo op je huid doen. Breathe through the tension. Full moon in Scorpio. Dus je hebt hier weer een schorpioen. Kaart bij de schorpioen. Dit is een intense fase waar je nu doorheen gaat. Of we gaan daar nu doorheen. Dat is gewoon zo. Maar hoe meer je de rust blijft houden, de dankbaarheid blijft houden in jouw proces, des te makkelijker is het. En natuurlijk is het voor ons allemaal
niet makkelijk. Maar ja, soms gebeuren dingen die je achteraf denkt van dat had ik niet moeten doen. Of die keuze had ik niet moeten maken door iets te doen. Maar achteraf brengt het je misschien wel de rust die je op dat moment nodig hebt om je op jezelf te focussen. Wat mag ik daarbij? Kaart. Welke kaart mag daarbij? Think, learn, network and communicate. Mercurius, de vlinder. Er komt een verandering, staat te gebeuren. Door te communiceren met je netwerk. Denk, leer, voel. Er komt een nieuw begin. Je hebt, hier kun je ook zien dat je iets hebt bereikt al. En dat je dus nu je weg gaat vervolgen. Van waar ga je naartoe? Krijg ik ook nu hierdoor. Je hebt al iets bereikt. Waardoor je dus nu met jezelf kunt overleggen van welke kant wil ik op? Wil ik die kant op? Wil ik die kant op? Maar je moet je passie volgen. Kijk, dat is waar ik dus nu zelf in sta. Van ja, wat wil ik eigenlijk? Wat wil ik eigenlijk het liefste doen? Het liefste vind ik gewoon, het leukste vind ik consulten geven en healingen geven. Dat ik die healing technieken, wat er dan nu aan zit te komen, er zal beslist nog meer komen, ik weet het niet. Ga ik vanuit. Dat vind ik leuk. Als je mensen ziet openbloeien, dat je de inzichten bij mensen mag geven. Waardoor ze dus in hun eigen kracht kunnen staan. Het is toch fijn als iedereen in zijn of haar eigen kracht kan staan. Waardoor we de energie op aarde helemaal gaan verhogen. En dat is eigenlijk wat ik het leukste vind om te doen. Wat mag ik nog meer zien? Aries. De rammen. Independence, bravery and passion. Weer die passie van een schorpioen en de ram. Ja, kijk, de schorpioen is wel een waterteken, maar de schorpioen heeft ook, als ik dan naar mezelf kijk, ook die vuurenergie. Want ik kan ook heel erg, best wel krachtig zijn en dat is niet altijd gunstig, ik weet het. Maar voor de meeste stukken is dat niet erg. En soms moet je dan als waterteken ook leren om dat even de rust te gunnen. Maar de ram zegt ook van je gaat onafhankelijk zijn. Je gaat, hier staat de bravery en je passie. Je gaat dus je passie vervolgen met die vuurenergie wat de ram heeft. En dus die weg die je nu gaat kiezen tijdens deze volle maan. Vraagt jou wel even om uithoudingsvermogen. Want dit stukje kan even duren. Maar dan moet je toch proberen je rust te bewaren. Ook weer de kreeftenenergie is ook weer dat waterteken. Misschien mag je die zware energie loslaten tijdens een energetische douche of in de sauna of wat dan ook. Sauna is daar ook heel erg geschikt voor als je dat leuk vindt. Maar je gaat je onafhankelijkheid krijgen. Je gaat je onafhankelijkheid krijgen en dan krijg je ook nu meteen te zien van ga met je gevoel, ga je gevoel volgen. De watertekens volgen natuurlijk meestal hun gevoel, hè? De watertekens, vissen, kreeften, schorpioenen. Die zijn intuïtief en die voelen wat nodig is en dat is eigenlijk wat jij ook mag gaan doen. Dus ga meer naar je gevoel luisteren in plaats van in je hoofd zitten constant. Want in je hoofd zitten brengt je ook niet verder op je levenspad en brengt je ook niet verder om je passie eigenlijk te gaan volgen. En de kaart Mutable, Surrender, Fluidity and Welcoming Change. Wat zei ik net? Ga je gevoel volgen. En water staat voor emoties, een emotieteken. Dus ga, laat die gevoelens stromen. Laat die emoties opkomen. En dat is ook weer iets. Als je dus in dat stuk zit dat je heel lastig de controle kunt afgeven. Anders kijk die video nog eens even na. Dan probeer die emoties, als ze er komen, probeer ze er te laten zijn en niet wegduwen, want dan kan het universum niet door jou heen werken. Laat die emoties komen, laat die stromen, zodat ze dus ook van je af kunnen stromen. En erken dat ze er zijn en ze mogen er zijn. En dan zal het ook sneller weggaan. En hier krijg je dus gevraagd, misschien met je ademhalingstherapie of zoiets, dat kan natuurlijk ook, hè.
breathe through the tension. Dus dat je door die druk, wat er dadelijk op je afkomt, die passie, wat je dus gaat voelen van, en misschien komen er nog negatieve emoties omhoog, dat kan, maar dan zul je doorheen moeten, mogen. Doordat je door die emoties heen gaat, ga je wel een stuk lucht krijgen. Een stuk ademen, beter kunnen doorademen, makkelijker. Je kunt het makkelijker aan en dan kun je je passie gaan volgen, want dat is de bedoeling van het hele stukje. De starseeds. Ik zal ze zo even laten zien. Wat mag ik hier nog aan toevoegen? Reflection. Zie alle aspecten van jezelf. Door de ogen van diegene die eigenlijk jouw verborgen zelf reflecteert. Het kan dus jouw tweelingziel zijn, die jou eigenlijk spiegelt van waar heb jij nog last van. In mijn geval is dat geduld. Ja, dat is niet mijn sterkste kant. En daar ben ik me heel goed van bewust, dus dat is voor mij niet verborgen. En soms kan ik dan ook reageren vanuit een reflex. Is ook verkeerd, ik weet het. Meestal denk ik altijd even na. En soms niet. Maar als je daar bewust van bent, dan kun je daar wel aan werken. Dan kun je daar wel iets mee doen. En iets wat al heel lang is, dat hoeft niet meteen weg. Hè. Dat kan natuurlijk. Hè. Observation, expand your consciousness by observing the divine matrix of life. Dus kijk eens goed naar de matrix waar je in zit en breid jouw bewustzijn uit. Dus probeer in dat hogere bewustzijn te komen. En als je daarin bent, wat ik al zei, dan word je getriggerd. Als jij een les geleerd hebt, dat is met alles zo in het leven. Als je een les geleerd hebt die nodig is voor jouw spirituele ontwikkeling, jouw groei, dan zul je daar triggers krijgen, of je het begrepen hebt. En die triggers, die krijg je natuurlijk totdat je de les begrepen hebt. Of dat spirit zegt zo, en nou is het genoeg, heb je genoeg lessen gehad, nou moet er even een hele stoppen. En dat kan. Maar goed, dat komt dan ook wel goed, zodra je dan in die rust bent. No limitations. You are a celestial being with unlimited potential. There is much for you to share. Dus je hebt geen limiet eigenlijk. Je kunt eigenlijk alles wat je graag wenst. Je bent een, ja, wat zeggen ze hier, celestial being. Met een ongekend potentieel. Dus het is belangrijk dat je weet dat je eigenlijk alles kunt bereiken wat je wenst. En als je dat wil en als je daarvoor gaat, dan bereik je dat ook. Dus dat is misschien waar jij nu even zit van, ja, hoe ga ik dat doen? Kan ik dat wel? Resilience, en dat is toch wel ver gegrepen. Dus daar mag je even naar kijken, want dat is wat jou gevraagd wordt. Kijk eens wat jouw passie is. Durf je dat aan te gaan? Durf jij die stappen te zetten? Want het universum brengt je dus iets, zoals bij mij dan, dat ze me iets laten zien van, ja, daar mag je naartoe. En dan is dat eng, want daar zou ik iets mee moeten, wat niet zo vaak, ja, waar mensen niet zo vaak mee naar buiten treden. Althans niet in Nederland, wel in de rest van de wereld. En dan is dat toch wel een dingetje. Ja, hoe ga je daarmee om? Wat doe je daarmee? Inmiddels weet ik ongeveer welk pad ik daarmee moet. Ik zal misschien het begin weten, maar dat is ook niet erg. Het valt allemaal samen. Het komt wanneer het komen moet. Dat heb ik wel geleerd, want je kunt iets niet forceren. Hoe graag je dat ook wil. Dus dat is wel, kijk daar ook naar. Wat wil je zelf? En probeer dan ook het, ja, te laten stromen. Ook wat spirit jou wil aangeven. Ik ga de tea leaves nog even pakken. Wat mag je nog meer weten? Er komt geluk op je af. Horseshoe. Dus het geluk komt eigenlijk als jij naar jouw passie luistert. Want als je niet luistert, wordt het moeilijk. De maand van het jaar, januari, misschien heb je in januari, is er iets gebeurd in januari, waardoor je eigenlijk nu, wat eigenlijk moeilijk was op dat moment, wat je eigenlijk nu het geluk gaat brengen wat je graag wenst. En misschien moest dat even zo. Nou, die vliegt alle kanten op. X, forces working against you.
Misschien doe je dat zelf. Hou je jezelf nog tegen. Kan. Misschien zijn er mensen in je omgeving die eigenlijk niet wensen dat je die kant op gaat. Dus kijk daar even naar. Wil je dat contact dan nog? Is het belangrijk om dat contact te verbreken? Unicorn, use your intuition to make beneficial changes. Dus je mag keuzes gaan maken. Je mag je intuïtie gebruiken om te weten waar je naartoe mag. En de lelie, de spirituele liefde. Dus het kan zijn de liefde voor jezelf, hè? Dat op eerste plaats. Kan ook zijn de liefde voor een ander. Ja, even pakken. Oeps, oké. Wishbone, a wish granted. Dus jouw wens, wat jij wenst, komt uit. Zowel wat jouw keuzes betreft, wat je eigenlijk graag wenst. Hè? Maar ook die spirituele liefde. Kan dus de liefde voor jezelf betekenen, maar ook die tweelingzielliefde. Dus er gaat nog iets, staat nog iets te gebeuren in ieder geval. Wat in januari begonnen is. Dogs coming to, getting together with friends. Dus je gaat ook met vriendschappen. Gaat er iets positiefs veranderen. Younger woman. Dealings or relationship with a younger woman. Misschien ben je dat zelf. Maar ik heb ook het gevoel meteen te innerlijk kind. Dat er nu een meisje op staat. Oké, dat kan natuurlijk ook als je een man bent die kijkt voor jou gelden dan, hè. Juli. In juli zal er heel veel, zal dit zich misschien al gerealiseerd hebben volledig. Mountain road, you are on the road to success. Dus ook al is het nog lastig op dit moment, je gaat dat succes wel bereiken. Dan moet ik dat even zo doen. Dan heb ik er vier, nog twee. Oeps, dat gaat snel. En dan... Haystack, karma, you will reap what you, what you have sown. Dus als jij positieve dingen hebt gezaaid, ga je dat ook krijgen. En het heeft te maken met liefde, deep affection and caring, het hart. Dus ook op liefdesvlak ga jij dat creëren wat je wenst. Ook al voelt het nu zo, is het eventjes forces working against you. Heb je het gevoel van het zit tegen, het stroomt niet. Weet dan dat het dadelijk wel gaat stromen, want je krijgt wat je wenst. Maar nu is het even tijd om terug naar jezelf te gaan en dit helemaal aan te pakken. Dat is wat de volle maan bij jullie teweeg kan brengen. Natuurlijk op diepteniveau, bij iedereen is dat verschillend. Hè? Dit is algemeen. Mocht je een consult wensen, kijk dan even op mijn website wat ik allemaal aanbied. Telefonische consulten en YouTube readingen en consulten in de praktijk. Dus dat kan. Bij ieder consult zit een healing, behalve bij de telefonische consult van 20 minuten. Dat is natuurlijk ook aan de prijs gerelateerd. Dus daar moet je even naar kijken. En ik heb net wat stukken, ik heb net wat sigils gemaakt. Sigils zijn dus magische tekens vanuit mijn hogere zelf. Ik zal ze hier met jullie delen. Ik vind het wel heel lastig. Nou, niet lastig om te delen. Ik voel er in ieder geval... Ik had gevraagd... Ik zal even kijken wat ik het heb. Ik had voor patience gevraagd, voor geduld. Dat is niet mijn sterkste kant. Waardoor je dus de balans ook krijgt en het vertrouwen. En het vertrouwen heb ik wel. Dan gaat het niet om de balans. Ja, dat wankelt door middel van het geduld nog wel eens. Maar dat zijn in ieder geval de tekens die ik erbij gekregen heb. En let wel, dit krijg je dan gewoon door via je hogere zelf. Wat je moet maken. Het is niet zichtbaar wat het is. Het ziet ook niet naar normale tekens uit. Maar die tekens kunnen dus wel een heling bij iemand te bewerkstelligen. Dus ik zal ze laten zien. Lang genoeg. Ik weet nog niet. Ja, daar kun je natuurlijk geen screenshot van maken. Dus daar kan ik verder ook niks aan doen. Anders kan ik ook niet in een reactie neerzetten. Dus dat gaat niet. Nou ja, goed. Dit zijn de tekens die ik gemaakt heb. Wat betreft geduld. Nou, dat was de eerste. Dat vond ik wel het belangrijkste. Dan de balans. En het vertrouwen. Nou, het vertrouwen in die situatie heb ik. Dat is het probleem niet. Maar het geduld. Het geduld vind ik... heel moeilijk iets. En dan gewoon de balans terugvinden naar mezelf. Maar als ik het naar mezelf trek, voor mijn eigen situatie in de zin van qua werk, ja, is dit wel het stukje waar ik geduld mee moet hebben. Dit gaat ook niet over één nacht ijs. Wat ik allemaal daarmee zou moeten, dat zie ik vanzelf wel. Ik laat me daardoor leiden door mijn hogere zelf en door mijn gidsen.
En ja, wat ik daarmee moet, ik heb wel iets doorgekregen, maar we zien het straks wel wat het gaat worden. En dat is in ieder geval wat ik dus vanmorgen doorkreeg. En gisteren heb ik dus die Zoom-meeting gehad met die mevrouw uit Canada en nog, geloof ik, Canadezen en Amerikanen, ik weet het helemaal niet waar ze vandaan kwamen, of Australië ook. En als je dan ziet wat je daar maakt, en op een gegeven moment zei ze van, jullie moeten nu gewoon op papier iets neerzetten, dus dat heb ik gedaan. Wat je dan doorkrijgt, dat waren meer Japanse tekens. Ik denk, het lijkt wel alsof ik hier een Japanse tekst heb gemaakt. Ik kan het wel eens even pakken, laat ik het even zien. We moesten dus opschrijven, I surrender to love. Ik geef me over aan de liefde. En dan kreeg ik, je moest dan blijven schrijven totdat zij zei van, goed, nu is iedereen klaar. Maar dan kreeg ik dit dus. Ja, wat ik daarmee moet, ik heb geen idee. Ik heb het zoiets van, ik laat het eens op me inwerken. En we gaan zien waar dat schip strandt. En als het nergens strandt, als het niet de haven bereikt, ja, dan bereikt het ook niet de haven, om het zo maar te zeggen, wat dit betreft. Maar ja, goed, ik laat me leiden door mijn spirit en wat daaruit komt, ik heb geen idee. Je hebt natuurlijk ook light language, dat je spreekt in een andere taal. Dat vind ik helemaal iets geks, maar goed, niet gek. Maar dat is iets dat vind ik wel lastig. Maar ik hou het nu eens even bij die codes. Dus als ik daar iets meer mee ga doen en mag doen qua healingen, dan ja, goed. En als jullie zeggen van ik voel daar iets bij als ik daar naar kijk, dat kan. Ik laat de reacties dan nu eventjes openstaan. En ja, weet je, dat is in ieder geval mijn stuk waar ik me mee bezig ga houden met mijn eigen ontwikkeling nu. En ik moet zeggen, dat is leuk om te doen en leuk om te communiceren met andere mensen, ja, van over de hele wereld. Dat je toch met gelijkgestemden daar die verbinding mag maken. En dat heb ik in het verleden ook al vaker gedaan. Daar heb ik echt met mensen uit Amerika en Canada gesproken, echt intensief contact gehad via de WhatsApp en ja, gesproken berichten. Dus ik heb dat eigenlijk heel vaak gedaan al in het verleden. Met ja, goed, mensen die ook spiritueel waren, waar je eigenlijk ja, een stukje samen doet. Was wel altijd heel erg leuk, moet ik zeggen. Maar goed, ik ga het afsluiten, want ik denk dat het zover is. Ik zover alles gezegd heb, of moet ik nog iets anders? Oké, boodschappen van de tweelingzielen. Dus dat gaan we ook nog even doen. Als je even klem zit, wat wil die ander jou zeggen? Voor deze volle maanperiode. Wat wij hebben is speciaal. Dit heb ik nog nooit meegemaakt. Nou, meestal heb je dat ook nog nooit meegemaakt. Dan komt iemand in je leven. Tenminste, een tweelingziel. Komt iemand in je leven. En dat is dan volledig anders dan je ooit voorheen hebt ervaren. Even kijken. Ik ben dit niet gewend. Nee, dan ben je dat ook niet gewend. Dat is dat heel nieuw. Is ook zo. Dat is wat veel. Wat wil die ander je nog zeggen? Ik hou van jou. Maar ik denk dat je dat wel al vaker tegen die ander dan gezegd hebt. Even zien, wat mag er nog meer? Ik zie je nu eindelijk in, je hoort mij. Ja, dat is dan, meestal is dat dan wederzijds, hè. En niet horen bij, als in van, ja, jij bent van mij, maar ja, gewoon dat je weet dat je voor elkaar bestemd bent. Maar nogmaals, het gaat dus bij die tweelingzielenrelaties om echt jouw eigen stukje te zoeken. Hè? Je eigen kracht te krijgen. Even kijken. Ik ben bang omdat ik weet dat jij de ware voor me bent. Ja, weet je, waar zou je bang voor moeten zijn? Misschien bang dat het dan te langzaam duurt, het niet stroomt. Niet stroomt, kan me nog voorstellen. Maar ja, dat het iets langer duurt, ja, dat is gewoon zo. Soms is dat zo en soms moet dat zo. En ik voel zo'n onweerstaanbare aantrekkingskracht naar jou toe. Dus dat is de boodschap nog van jouw tweelingziel voor jou. En dan word je eigenlijk nu gevraagd om te focussen op jezelf.
En dat je dat de rest eventjes laat voor wat het is. Want ja goed, als jullie bij elkaar horen, dan kom je ook bij elkaar als dat in jullie zielscontract staat. Hè? Als jullie dat van voordat jullie incarneerden af hebben gesproken. Dus hou daar even rekening mee. Dat dat toch ligt aan de afspraken wat je gemaakt hebt. Dankjewel voor het kijken en namaste.